zaak voor Inkers TV hier nog in Gorinchem. En hier op de beurs vinden we toch heel speciale spelers. Namen die voor mij wat minder bekend zijn, maar daarom niet in de Graafse markt. En een van die spelers staat hier langs mij en dat is Sophie van Digital Dot. Dag Sophie, goedemiddag. Hoi. Sophie, vertel ons eens eventjes, we staan hier aan een van jullie apparaten die jullie hebben meegebracht hier naar de beurs. De Elitron snijtafels. Wat maakt jullie snijtafels eigenlijk zo verschillend van de andere oplossingen die meestal bekend zijn in de markt? Elitron heeft eigenlijk een aantal zeer vernuftige vernieuwingen aangebracht aan hun tafels, waarin dat ze zich dan ook onderscheiden van onze collega's. Zij hebben bijvoorbeeld een camerasysteem van bovenaf die de prints op tafel herkent en dan automatisch de cutfiles vanuit een bibliotheek gaat laden. Je kan dus eigenlijk letterlijk het materiaal op tafel gooien en de machine doet de rest. Ja. Uit welke industrie, want ja, we zitten in de sign and print, maar uit welke industrie is dat dan afkomstig? Want je zegt op de tafel random patronen leggen, aan wat moeten we dan denken? Wel, eigenlijk zit hun roots zitten in de lederindustrie van Elitron. Dus zij bestaan 40 jaar en zijn eigenlijk gestart met ledersnijden. En ze wouden de oneffenheden uit die lederhuiden kunnen detecteren en daar rond gaan snijden. En dan hebben ze dat camerasysteem ontwikkeld en eigenlijk ook meegebracht naar de visuele communicatie. Ja, dus Digital Dot als bedrijf, ik denk jullie een Belgisch bedrijf zijn, maar ja, jullie zijn natuurlijk bezig binnen de Benelux. En voor wat staan jullie eigenlijk? Want doen jullie alleen maar machineverkoop of wat doen jullie allemaal? Wat hebben jullie allemaal in huis? Wel, bij Digital Dot willen we eigenlijk een totaaloplossing bieden aan grootformaat digitale printbedrijven. Dus we zijn inderdaad in België gevestigd, maar werken in de Benelux en de omringende buurlanden. Dus wij doen zowel technische support en onderhoud van grootformaat 2D-printers. En dan hebben we er een aantal activiteiten aan toegevoegd. De snijtafels van Elitron verdelen wij in de Benelux, want je wil een print ook natuurlijk kunnen gaan afwerken. En daarnaast hebben we een extra dimensie willen toevoegen aan het printwerk door Massivit, die grootformaat 3D-printers ontwikkelen. Grootformaat 3D. Ja, 3D, oké. We kunnen ons wel al ondertussen wat bij voorstellen. Maar Massive, is dat dan kunststof of metalen? En op welke markten bedienen jullie daarmee? De markt, ze zijn eigenlijk ook eerst in de visuele communicatiemarkt begonnen, maar zijn nu aan het uitbreiden richting de industrie, omdat ze daar ook veel toepassingen zien. De technologie is vrij uniek en niet echt terug te vinden in de welgekende huistuin-keuken 3D-printers. Dus zij printen met een gepatenteerde gel die UV-uitgehaard wordt. Het resultaat is een plastic op acrylbasis, maar dat maakt dat de objecten hol geprint kunnen worden, ideaal om technieken in weg te werken. En je kan ook gewoon heel groot en snel printen. Ja. Dus prototypes, decorstukken, een uitvergroting van een product voor de retail. Ja. Alles wat je kan bedenken kan je eigenlijk gaan printen. Ja, als speler op die Graafse markt van snijtafels en van 3D-printing ben ik toch wel benieuwd eigenlijk. Wat vinden jullie eigenlijk dat de meest gangbare problematiek is die jullie klanten voor hebben? Wat brengen jullie dan als oplossing? Iets wat wij opmerken, en zeker de dag van vandaag, is eigenlijk het financiële trendje wat moeilijk ligt. De sector heeft heel erg geleden onder COVID. En eigenlijk in een recuperatiefase zijn al die andere, de oorlog in Oekraïne, de energieprijzen. Dus we zien dat het financiële plaatje toch wat moeilijk wordt. En daar hebben wij dan eigenlijk op ingespeeld, zeg maar, om refurbished machines aan te bieden. Okay. Dus wij refurbishen tweedehands machines eigenlijk tot een nieuwe machine. Enkel het chassis blijft oud of behoudt zijn leeftijd. Maar dat maakt dat er dan toch een veel lagere investering nodig is om een degelijke productiemachine. En over welke machines spreken we dan? Bijvoorbeeld IFI Vutec, grootformaat 2D-printers, Agfa, Durst, noem maar op. Ja. Dat is echt onze kern en passie om die machines in ere te herstellen en een tweede leven te gunnen. Wel, mooi, fijn dat we jullie hier kunnen ontmoeten en zien dat jullie ook eigen merken eigenlijk dan verdelen. We zullen misschien ook
toch eens even kijken naar wat zo'n Massivit, Massivit kan produceren. Want ik zag hier al een mooi voorbeeld staan met vlog-applicatie. Klopt. Maar we zullen een aantal beelden ook even meepakken. Ja, dat is goed. Alvast bedankt voor het interview. Dankjewel. Dankjewel. Dank je, Jacques.